Ek wil regtig tog by elke comment uitkom. By elke request van julle af wat sê op watter video's ek moet react. Maar onthou, wag net jou tydjie af. Hy video, hy request van jou en hy shout out en whatsoever, hy goed gaan drop. Jou request gaan drop. Maar anyway, die is ook 'n request. Ek verlang na jou van MC Iggy. So ek het sy naam reg gespreek. MC Iggy. Hulle sê hy's ook van die Parel. So shout out MC Iggy my broer. Anyway, Kiki, let's dive into this one. Welkom by die Walden Paul Reaction Channel. Moenie vergeet om te like en te subscribe en comment en sê vir my op watter video ek moet react. Let's dive into this one. MC Iggy, ek verlang na jou. Oma is je liefde. Oh. Was nog altijd die beste liefde. Waarvoor ik kon vragen. En ongelukkig was mijn oma niet meer haar vandaag. Okay. En van dit trik in mijn tijd wil ik gebruik maken om haar te onen voor alles wat ze van mij doen heeft. En zij was redelijk voor mij steunpilaar en iemand waarop ik staan. Although ik bij klein was, is ik dood is. Maar vandaag kom ik terug naar mij toe. En een ijskoude ochtend staan ik vroeg op. Een vier warm kopje koffie, ik zet zo langs je tafel. Het gaat zo door mijn mind, ik besef dat ze gedaan niet. Toen ze dood is was je klein, ik kon niet denken het zo mijn plan niet. Vandaag is ik al 20 jaar oud, ik is een vader. Ik denk zo aan Leogen en skielik afval met tranen. Ik wonder wat mijn oma zo gezien het zieke praat op mijn gewies. Het kost succes voor mij is wat ze wou geheerd. Nou ik verlang naar jou. Oma, ik mis voor jou. Elke lieve dag van mijn leven voel ik zo terug als je CEO's moet gescheiden. Was ik zeker nou op zoek naar jou, dit door het heel gevat. En door één dag kom ik terug naar jou. Ik zie je. 18 jaar zo bij, ik was je één keer bij jou grafie. En opa's beetje zwak in die tijd, dankig aan Tavi. En oma is van die pad af wat ik weet. 18 jaar my broer, en sy was nog nie. 18 jaar is verby en ek was nog nie by haar grafie. Jo. Dus moet iets zat zien, maar oma het mij moest je geleerd om verkeerde pad te stappen. Ik zie nog oortje pixel op mijn pixel hoor. Als zij nog hier geweest het was je pixel vol. Maar zij is weg, en gooi dit echt gevat, kijk en je lach op elke aan. Oeh, wacht, ek dink hy is 'n baie so. Het was je pixel vol, maar zij pixel op mijn pixel hoor. Wacht, sorry. Leer om verkeerde pad te stappen. Ik zie nog oortje pixel op mijn pixel hoor. Ek sien nog onze piekse. Oké, ek verstaan wat hy sê hierso. Op mijn pixel hoor. Als zij nog hier geweest het was je pixel vol. Maar zij is weg, en gooi dit echt gevat, kijk en je lach op elke aan. En skou die steren zus met tranen rol. Damn, ik kijk de mijn veens en ik zie het donker vol. Het is het teken van de ring, God maakt mijn hart weer vol. Samen moet ik me net kopen met die pijn. Ik krijg mijn kop achter mekaar, als ouwe hoe het gaat bitter voort. Yo, ek dink, like, en jy, ek dink jy so en ek weet, dit is om vrede te maak met hartseer en met pyn. Vir ons as kunstenaars is het beter om het op 'n pen te sit en op 'n pen te vat en op 'n papier te sit en het te record, want dan weet jy daai gevoel wat jy heeltyd mee sukkel of mee struggle, van dit beweeg bietjie, like you know, dit raak net bietjie ligter vir jou as persoon of as artist. So shout out MC Iggy vir wat jy gedoen het hierso my bro. Dit vat regtig, like jy moet guts hê om sulke goed op 'n papier te sit. En weet julle, daar is party kunstenaars wat die is songs soos die release, want dit is is amper so, dit is te personal, en dis 'n personal ding wat MC Iggy so skryf, wat baie swaar is vir baie kunstenaars om te release, you know, maar nog steeds, hy honor sy ouma so, dat hy die lyrics skryf, dit record en 'n music video skiet daarvan. En die music video was geskiet shot by 4K visuals. So shout out MC Iggy my broer man. Daar is 'n klas move wat sy gemaak het. Klaar.
It's a nice BD. Bamba, bamba, bum. Is dit 'n nuwe song hy wat hy man hier daarso? Ek sê hom sê ek my broer man sê vir sy nuwe song. My broer take me uit sy dinge bloot. Maar moenie vergeet om te subscribe, is Walden Paul man se kinders. Daime.